En ik hoop dat jullie het mooie Sabbat hebben gehad bij jullie verschillende kerken. Amen, amen. Wel, nós te continua awe, kami nos queda via passar. We gaan door vandaag waar we gebleven zijn de vorige keer. Yes, dus via passar nos aqui bij nos bij finalizar capítulo 10 hoje noite. We gaan net als de vorige keer door in hoofdstuk 10 en dan gaan we dat vandaag afronden. Ok, anterior jamars nos zie ik capítulo 10, protesta die prensnan. En dinsdag gaan we door met hoofdstuk 11, de protest van de prinsen. Yes, so Mayanos ting spiritual warfare com Jennifer e também Jaluna. En morgen zondag en maandag hebben we de geestelijke strijd met Jennifer en de andere broeder. Yes. Anterior episode te jamars nos te continua com seguinte parte. Vandaar dat we pas dinsdag dan doorgaan met de volgende deel. Yes. Bueno, danos een palabra de oración. Broeder gaat bidden. Tada de amor, ave noite, Senhor. Trentando-se novo aqui, nós que agradecemos, Senhor, para sombra, para nos junto back, para nos por estudar book aqui, Tada Santo, e assim, Senhor, saca o máximo for de dia, Tata. Senhor Deus, Tata, vou dirigir-nos que para a, vou ter de dirigir tema aqui, segundo nós estudamos, Senhor, poner nos mente na parte na escritura, que nós por relacionar com o capítulo e também saca a verdade presente para nos tempo atual. Bendicionar nosso irmão Romeu, que vai traduzir no holandês, e de a palavra não correto, e me também que vai papel para o Espírito Santo de sungo de mover-me, Tata, derrame, Senhor, baudi ala de Cristo, e assim com Jesus por sobressalir em estúdio aqui. Danke, Tata, nos pedi agradecido em nome de Jesus. Amém. Amen. Yes. Via passar, nos queda na parte aqui, na minha botella. Vorige keer zijn we bij de deel gebleven dat hij zo gaat projecteren. Yes. Na minha botella screen. Aqui na minha botella, aqui na. Sim, yes. Apunta Steven hoy. Sim. Dat is wat ik broeder Steven net had gevraagd. Yes. Met bij kon een beetje. Want eventueel wat wij miren. Oké. Nós sa, met de resumir in kwartiku. Ik ga een kleine recapitulatie maken. Ja, dus dan gaan we ons erbij precies naar de site que nos queda. En dan gaan we door precies waar we zijn gebleven. Juist. Oké, dus nos mira via passar nos studia Jawebs. Donderdag wat we hebben bestudeerd. E nos mira com e inimigo, dus com et atra den e contra-reforma. Hebben we kunnen zien hoe de vijand en de tegenpartij die tegen de reform werkt. Juist. Dus Dios inspira Luther para binco e protesta aqui. Wat had Luther geïnspireerd om met deze protest te komen? Juist. Contra het sistema papal. Tegen de pauselijke systeem. Juist. Então, logicamente, segundo Luther estava tendo sucesso no predicamento do evangelho. En logischerwijs, omdat Luther succes kreeg in het brengen van de evangelie. Ja, is den sentido que gente na sua mente estava a abrir e estava a mirar certo verdade não. In de zin dat de mensen konden zien wat voor waarheden hij sprak. Correcto, dus ons agora die punto na clave estava a estar ora ons estudia capítulo 8. En als we goed kunnen herinneren dat een van de cruciale punten was in 8, hoofdstuk 8. Juist, ora que Deus a papi com Luther e mostrava a parte de justificação para meio de fé. Waar God Luther had laten zien wat het betekent gerechtigheid door geloof. Juist, com o por salva door de Jesus e su so. Não te mestre de gente, mee. Hoe iemand gered kan worden door Jezus alleen
en alleen Jezus. Er was niemand nodig die daartussen moest komen te staan. Juist. Dus nós não temos de pagar uma igreja of um ende panha por dom. Dus Cristo eigenlijk hace saki para nós na cruz. Dus we hoeven niemand te betalen om onze zonden vergeven te krijgen. Want Jezus Christus heeft al betaald aan de kruis. Juist. Então, a mensagem que Luther binda trece aqui a causa problema dentro da igreja em Nana. En deze boodschap die Luther was aan het prediken, heeft voor onrust gezorgd daar in die kerken. Sim, dus agora bom, caja na de igreja da de bira baixi, dus tesouraria de igreja da de bira baixi. En je moet begrijpen dus dat de schatkisten van de kerken steeds leger werden. Juist, dus als die salvação de Jesus e não de igreja, anterior en de andere stay paga, no? Want als de redding in Jezus is en niet in de kerken, of de paus van de kerken, de sprekers van de kerken, dan betekent dat ze niet hoeven te betalen. Correcto, anterior que passa, según Luther, dat we avançar que mensagem, então ela vai isolação. En terwijl Luther vooruitgang boekte met de boodschap, heeft hij zich teruggetrokken in isolatie. Juist. Então, segundo que estava em isolação, nós estudia Simão Pesa. En terwijl hij in isolatie was, hebben we kunnen zien vorige week. Lobo nam bravo a kruidrenta, nós estudia. Kwamen wilde wolven naar binnen en begonnen zijn leerlingen te verloochenen. Anterior na começa contra arresta of undo tudo lo que Luther hace. Ja, ze begonnen dus al het werk dat Luther had verricht onklaar te maken. Juist. Então, awe e obra die contra-reforma dat existi que tu bij jou. En vandaag de dag bestaat nog steeds met de tegenpartij die tegen de reform werkt. Então, nós estudia que esta obra tanto den igreja nan que te constitui Babilônia. En we hebben kunnen zien dat dus ook in de kerken die we Babylonische kerken noemen zijn. En, juist. E também de igreja de Deus mesmo. En zelfs ook in de kerk van God. Anterior nós cita aqui na de hermana White. En hier lezen we dus de citaat van Sister White. Ja. Many will stand in our pulpits with the torch of false prophecy in their hands. Velen zullen staan op onze preekstoelen met de torch, met de valse boodschap van de profetie in hun handen. Okay. Kindled from the hellish torch of Satan. Zij zijn van de Satan's oorsprong. Yes, Satanische oorsprong. Correct. If doubt and unbelief are chairs. En twijfel en ongeloof wordt gekoesterd. And the faithful ministers will be removed from the people who think they know so much. En dan zullen ze de trouwe ministers weghalen van de mensen die denken dat zij al genoeg weten. Yes, que men de outra palavra a faithful minister na meeste woorden kita. Hermano, vai de de trouwe sprekers zelf worden aan de kant geschoven. E snang kuda binke antorcha falso di Satanas tanya bombini. En zij met de valse leringen worden welkom gegeten. Juist, que men essa passa também em tempo de Martin Lutero. En dat gebeurde ook in de tijd van Martin Luther. Juist. Waka cita aqui. Nou, zo is een cita aqui, Nana. Het bisa. Als je kijkt naar deze citaat die we hier voor ons hebben, dan moet je echt opletten. Sim, você, para mim, merece citar lá, me diz corda romano, se corda não é sermão aqui. Ja, passou? Kunt u herinneren dat we naar deze preek hadden geluisterd? Juist, e também outro caminho pastor estava de predicar de Allah, não se corda isso aqui?
En ook maar die andere waar die pastor was aan het prediken over Allah. E não se compara também com esse cita com espírito de profecia de bisa que não com né wak. Então pretender dia comunicar com ele anga Gabriel. En we hebben het ook gezien wat geest de profetie zegt dat ze hebben geprobeerd. Ze zeggen dat ze met de engel Gabriel hebben gesproken. Juist. Então den quadro en dan bisa te Dios amanda dan. En op die manier zeggen ze dan dat het is God. Juist. Awo. Viendo Becker en cita. Dus de otra palabra sí. La mire se cita. Nico vai. My Ja, te cita aqui. Mas também ele sei. It is astonishing to see upon what firmly foundations very many build their hopes of heaven. Het is verbazingwekkend om te zien op welke onveilige funderingen velen hun hemelse hoop hebben gelegd. They rail at the law of the infinite one as though they would defy him and make his word null. Het is net alsof ze op de wetten van de oneindige God zitten, terwijl ze toch wel tegen hem ingaan. En zijn woorden helemaal als onbenullig verklaren. Juist. Kami hermano vai de visando que nan kiko te pasa ribe pulpito nan. Dus zuster White is hier aan het vertellen wat er eigenlijk op de preekstoel eigenlijk gepresenteerd wordt. Juist. Então, se corabong en dan de winkel kika trove a hellish torch of Satan ribe nos pulpito nan. En als je herinnert, de mensen komen dus met satanische boodschappen op de preekstoelen. Então, wake hermano vai de visa even Satan with his knowledge of divine law. En Sister White, als je kijkt naar wat Sister White zegt, ze zegt dat zelfs Satan met zijn heilige kennis, met de kennis dat hij heeft van de heilige wet, zou niet durven. Yes, would not dare to make speeches which some law-hating ministers make from the pulpit, yet he exult in their blasphemy. Satan zou niet durven dus tegen de heilige wet zulke woorden te prediken, maar toch dat deze ministers brengen die de wetten haten, maar toch geniet hij wel van hun blasphemy is ja, is tegen Gods woord in te gaan. Verkeerde woorden praten over Gods woord. Ja, dus eigenlijk men hermano vai de goed Satanás mes no de trivi papia certo conosci. Ja, ze zegt dat Satan zelf eigenlijk niet durft zulke woorden te uiten wat zij uiten. Se corabon, Satanás estava de viva in presença de Deus me, querubim cobridor estava de daar. En je moet nog onthouden dat Satan daar in de aanwezigheid van God zelf was aan het dienen. Hij was een van de cherubims die daar zijn vleugels bedekte over het altaar. Kemete mira con leeuw hende bike. En mesa iba hende op leeuw, pero hende permitie iba hende leeuw. Ja, de mensen hebben zelf toegestaan dat Satan hen heel ver kon brengen. Ja, então ook aan te zien leeuw te diablo mesa que da, basicamente é citado de conflito que me beetje nos bij je de outro les não? Ja, zometeen komen we erbij in een andere lessen over deze citaat. Sim, que te bisa que as é papado mestre que da stom, ora que mira com o protestantismo na de bimbrasa é papado, né? Na meta que da stom. Het zegt dat zelfs de paus dan zal heel stom verbaasd kijken wanneer de protestanten bij hun komen. Juist. En dat ik na de zou Satanas meeste keer astonish ore mira com hende te papje die lei die Dios hacia nada. Ja, ik heb het woord gevonden voor blasfemie is godslastering. Zelfs Satan zal verbazingwekkend kijken en genieten van hun godslastering dat ze uitspreken. Maar lei para nos mirar uma santidade de Dios su mandamento. E coita tunco hopi santo, maneira Pablo de visa.
Het is net als Paulus zegt dat de wet van God iets heel heiligs is. Juist, het is santo, justo e bom. Het is heilig, rechtvaardig en goed. Juist. Que me esse lo qual está passando, a passa de tempo de Lutero e está passando de nos tempo. En dat is wat gebeurde in de tijd van Luther en ook nu in onze tijd gebeurt. Ok, dus dan zie je ook algo mais. We gaan dus verder en gaan kijken naar iets meer. So nós temos aqui que te error nanco a ser ponena e fundeixe de movimento aqui de falsificação protestante aqui. We gaan dus kijken naar wat de basis was van deze valse religie dat zij brachten. Ok, la vamos a dizer, in capítulo 10 aqui. Ok. It is the proceeding of this enthusiast created no little excitement. Het zegt dat het vervolg van deze enthousiastelingen heeft geen kleine oproer gemaakt. The preaching of Luther had aroused the people everywhere to feel the necessity of reform. Het zegt dat het prediken van Luther heeft de mensen opgewekt om een hervorming, de nut van hervorming in te zien. Overal. Juist, en dat was carabon. Dus Luther, su predicamento alanta algo. Right? Ja. Je moet begrijpen dat het prediken van Luther voor oproer zorgde. Juist, en dat was die otro banda, wat we zeggen. And now some really honest person were misled by the presentations of the new prophets. En het zegt hier dat veel mensen die eerlijk waren, werden misleid door de pretenties van de nieuwe profeten. Juist. Dus van de dingen die zij pretenderen te vertellen. Juist. Que mendi, het vervelo, que sombra, para mira nós, terwijl que Deus está atrás, inimigo está atrás, dingen mesmo campo. Het is vervelend om te zien dat terwijl God aan het werk is, op een bepaalde plek de vijand ook daar in diezelfde kamp is aan het werken. Juist. Que mendi, Martín Lutero trazendo a reforma, e outro anda trazendo contra-reforma, dingen mesmo de meu pueblo. Ja, Martin Luther die brengt een hervorming in het volk en toch is de vijand aan de andere kant ook een tegenreform aan het brengen. Tegenhervorming. Correcto. Dus eigenlijk, het is weer een strijd, hè? Een lucha, Ja. dingen mesmo iglesia en een lucha de landa. En dat geeft aan dat er een strijd in dezelfde kerk dan gaat opkomen. Eu trove, ela sucede tempo de Luther, en te pergunta de vida, está sucedendo ave tambe, nós estamos mirando e strijd aqui? En het gebeurde in de tijd van Luther. En de vraag is dan ook van, zien we het ook nu gebeuren in deze tijd? Tora bom. Luther de ding isolação, pero la nieta sali voor de isolação para bi enfrentar aqui. En we weten nog dat Luther zich in isolatie terug had getrokken, maar hij moest eruit komen om dit valse leer tegen te gaan. Juist, que mijn Luther nou sinta quieto, laat ik ook gewoon bij noemen, nou, ela toma action. Luther heeft niet stilgezeten en het zijn gang laten gaan. Hij stond op en nam actie. So die con Dios hace responsable pa obra aqui de reforma que estava daí. En God, waarom? Omdat God hem verantwoordelijk had gemaakt voor deze reforme, wat hij aan het bereiken was. Juist. Dus mesmo coisa, nós também a Deus hace nos responsável com verdade que ele dá a nós. En net zo maakt God ons ook verantwoordelijk voor de opdracht die hij ons heeft gegeven. Juist. We gaan continuar. So, Laten we doorgaan. So, como nós por discernir o revivamento falso aqui de último dia, não? Ja, want hoe kunnen we deze valse hervorming zien? Hoe kunnen we dat begrijpen? Juist, hoe kunnen we dat ontdekken?
Agora, bueno, se lê esse versículo que avisa, Satanás su tricky lang, no te desconocí para nós. Want herinner dat we die tekst hadden gelezen dat zegt dat Satan zijn daden zijn niet onbekend voor ons. Ja, dus, het is cambia een nummertje ko, pero het mesmo kos, het bereikt toch. Ja. Hij doet alleen even de naam veranderen van wat hij doet, maar het is hetzelfde doel nog steeds wat hij wil bereiken. Correcto. Aí nós dizer, riba screen. E diz que Op parte de de scherm lezen. okay, there is in many of revivals which have been occurred during the last half century. Het zegt dat vele van de opwekkingen die zijn voorbijgekomen in het laatste half van de eeuw. Yes, the same influences have been at work to a greater or less degree. Het zijn dezelfde invloeden die aan het werk waren op een grote of een kleine graad. Yes, that will be manifest in the more extensive movements of the future. En dat zal zich voordoen op een nog meer, op een grotere invloed op de bewegingen in de toekomst. Yes, Corabong is hier visa. The same influences have been at work. The same. Het zegt dat dezelfde invloeden zijn aan het werk geweest. Dezelfde invloeden. Yes, que nota outro. Dus het zijn geen nieuwe. Yes, it is then ne parte cora. Sorry, there is an emotional excitement and mingling of the true with false that is well adapted to mislead, yet none need to be deceived. Het zegt, het is een emotionele opwekking die gemengd is met waarheid en valse leer. En dat geadapteerd is om nog steeds te misleiden. Maar toch hoeft niemand zich te laten bedriegen. Yes, in the light of God's word, it is not difficult to determine the nature of these movements. In het licht van Gods woorden is het niet moeilijk om duidelijk te zien wat de natuur is van deze bewegingen. Yeah, so there is wherever men neglect the testimony of the Bible, turning away from those plain soul-testing truths which require self-denial and renunciation of the world, there will may be sure that God's blessing is not bestowed. Waar ook men de getuigenis van de Bijbel achterwege laat en men keert naar duidelijke zielbeproevende waarheden, welke van ons vragen om onszelf te verloochenen en de wereld achter ons te laten, daar moeten we zeker van zijn dat Gods zegen niet wordt uitgegoten op ons. Yes. Que man, wake de bisa, if movimento de reforma falso ninga e testimonio die Bijbel. Het zegt dus dat de nieuwe beweging die weigert dus de getuigenissen van de Bijbel. Juist. Nossa cara tempo da ting, of ja, lo ete ainda, assunto que chama One Project. Kunnen wij herinneren dat er een tijd terug, en misschien, het is nog steeds aanwezig, dat men de One Project had? Yes, het movimento dentro de nosso pueblo. Het is een beweging in onze kerken. Yes. Anto, tati mucho bene, ponere op screen. Anto, het doen su commentario. En er was een dame die haar commentaar hierover geeft. Sí, entonces ella llama Cindy Tush, of Tuch. En haar naam was Cindy Tush. Yes, entonces aquí sale ding de website Spectrum. En dit is wat op de website van Spectrum werd gebracht. Sí, dus estaba un director de Ellen White Estate. Ze was een directeur van de Ellen White Estate. Yes.
Na a general conference of di nossa iglesia. En naar de general conference van onze kerk. En toen we zei, I have been to the One Project 3 times. Ze zegt, ik ben 3 keer bij de One Project geweest. Yes. En toen we zei, what I missed any positive reference to. En wat ik miste was enig positieve referentie naar The 3 angels' messages of Revelation 14. Naar de 3 engelen boodschap van Openbaring 14. The concept of the remnant raised up by Christ for a specific purpose in time. De concept van een overblijfsel die opgewekt wordt voor een specifieke tijd door Christus. Creation in 7 literals contiguous 24-hour periods, an act of God which precede predation. Ja. Ja. Het zegt, ze misten ook de creation. Ze misten ook de schepping die in 7 literale dagen van 24 uur, een periode van 24 uur waren. En dat de handelingen die door God werden voorgedragen. Juist, tambe la mes e buki aqui tambe die great controversy ku e pre-advent judgment. Ze zegt dat ze ook de grote strijd heeft gemist en de voor-Adventische oordeel. A Christ whose overwhelming grace inspire holiness in lifestyle and affects our choice in dress, food and drink, entertainment and sexuality. En Christus, wiens overweldige genade inspireert naar een heilige levensstijl die effect heeft op onze keuzes in welke kleding we dragen, welke voedsel we eten en wat we drinken. En ook welke entertainment en seksualiteit wij beleven. Yes, porcionam profetico di Daniel cu Revelation. En ook de porties van de profetieën van Daniel en Openbaring. Yes, dus ela bai tres bia na é mesmo tipo de evento aqui. Met andere woorden, ze is 3 keer naar dezezelfde typische evenementen geweest. E tu lo que por mira ta emotion, excitement, meneer Mano aí de visa. En alles wat ze kon zien was emoties en opwekkingen. Sí, então é verdade mesmo, estava ausente. En de waarheid zelf was niet aanwezig. Juist. Nou, ze mire, que men die pavo mira, te de nos tempo e qualquer take to buy. En zoals je kan zien, dat nog steeds, nu in onze tijd, dat nog steeds aanwezig is. Juist, dus met de beiden toeren saki, pero na me just skip nang. Oké, aqui namo de mira is het titulo die One Project. Hier zie je alleen maar de titel van The One Project. Het is Jesus full stop, all full stop. Het zegt Jezus volledige stop en alles volledige stoppen. Juist, isso significa que tá Jesus sonando para dizer, pero nada de lei, nada de verdade presente, nada de conai. Dat betekent dat ze alleen maar over Jezus praten, maar niks zeggen over de tegenwoordige waarheid. Juist. Que men, hermano, vai de nos. Dus ze wij laten zien. Que essa aqui tá outro sinal que o movimento falsificar aqui tá para matar é obra de reformação verdadeiro. Ze wij laten zien dat deze een andere beweging is om de waarachtige opwekking of hervorming tegen te gaan, of zoals broeder het zegt, te doden zelfs. Juist, dus agora bom, mesmo com os culuteiros, mesmo lanta e obra aqui, nós também como igreja vamos chamar para lanta e obra aqui.
En we moeten goed herinneren dat zelfs zoals Maarten Luther opgeroepen is om deze werk op te wekken, zo zijn we ook geroepen om tegen deze werken in te gaan. Ja, isso corabon. Nós, Dios se pone nós como adventistas de dia dinge tempo aqui. Mas, hermano, Sim, Dios se pone nós como adventistas de 7 dias dinge tempo aqui, final aqui. ja, we moeten bewust zijn van dat God ons als zevende Adventisten in deze beweging heeft gezet van deze tijd. Ja, isso para preparar gente para Jesus pronto venida. Om de mensen voor te bereiden voor Jezus zijn wederkomst. Pero Dios que hace nos consciente a través de boek conflictos de los siglos aqui. Maar God wil ons vandaag bewust maken aan de hand van het boek de grote strijd. Que é mesmo forma que o inimigo a atacar o mensaje, está atacando a também. Zodat wij weten dat op dezelfde manier hoe de vijand de boodschap toen heeft aangevallen, is hij het ook vandaag de dag aan het aanvallen. Talvez é boek aqui, tour aventise meses tem conflito de los hijos de en casa e a BLC, logicamente. Estudie. Daarom moet elke Adventist de boeken de grote strijd in huis hebben. Maar het belangrijkste is het ook openmaken en lezen. Ja, isso é contém tesouro não special pe tempo aqui. Want het heeft juwelen dat speciaal voor deze tijd is. Ja, isso o irmão vai depois disso, continuando ribe mesmo tema. Kijk maar hoe zuster White dit zegt. Nog steeds over dezelfde thema gaande. Ja, isso é bisa claramente que não. The things you have described as taken place in Indiana. De dingen die u heeft omschreven dat zich plaats hebben gevonden in Indiana. Yes. Kita pasa, eta visa, the Lord show me would take place just before the close of probation. De Heer heeft mij laten zien dat deze dingen ook plaats zullen vinden in de tijd van de genadetijd. Dicht bij de tijd van genadetijd. Yes. Que men sluiting van genadetijd, sorry. Sí. Dicht bij de sluiting van de genadetijd. Que men si nos mira ave. Met andere woorden, als we vandaag zouden opletten. Nos mira lo que hermano va a avisando que está tomando lugar de nos tempo. En als wij dan zien dat wat Sister White hier zegt plaatsvindt in onze tijd. Se identificar com a aprovação da wijzera. Dan betekent dat de genadetijd gaat sluiten. Oké, kijk maar. Het is every uncounting thing will be demonstrated. Het zegt dat. Sorry, broeder. Every ja, ik moet er net een beetje proberen. Ja, ik heb het gezien. Ja, so every uncounted thing will be demonstrated. Het zegt dat alles wat niet geteld is, zal zich demonstreren. There will be shouting with drums, music and dancing. Er zal geschreeuw zijn, er zal gebruik gemaakt worden van drums, muziek en dansen. Oké, kita im objective die Satanas cultuur bochinche na. Wat is Satans doel met al deze luidruchtige dingen? The senses of rational beings will become so confused that they cannot be trusted to make right decisions. Het zegt dat men zo in de war zal zijn dat zij niet bewust de juiste beslissingen kunnen nemen, rationele beslissingen kunnen nemen. Que men diabo su enta la que confundi en mente nang die pueblo de Dios. Ja, dus de duivelse doel is om de mensen hun zintuigen zo te voorwaren dat ze de dingen van God niet kunnen waarnemen. Correcto, pues agora bonta é único objetivo que Deus tem para preparar o mundo para nós. En je moet zich goed bewust van zijn dat de enige doel dat God heeft is dat wij de mensen moeten voorbereiden van deze wereld. Dat is uniso
dan bisa su target principal da e pueblo adventista. Het is su En daarom primary is, target. ja, en daarom is zijn eerste voornamelijke doel de Adventkerk, de Juist, Adventisten. pues se logra confundir nos mente como nos hace bij preparar outro niveau. Want als het hem lukt om onze hersenen in de war te brengen, onze gedachten in de war te brengen, hoe kunnen we dan de mensen buiten bereiken? Pero lá em Bisa sabe me Laat me quer dit wel de zeggen. Mateo 3, let me walk rapidamente. Sim, In Matthäus hoofdstuk 3, 3, even ja, snel opzoeken. vers 9. Passou, Matthäus hoofdstuk 3, vers 9. juist, passou nós temos que compreender que Deus sua obra mestre vai terminar se comigo of se mim. Maar wij moeten wel begrijpen dat God zijn werk tot een volleinding moet gebracht worden. Met mij of zonder mij. Dus se me drumi, se me drumi, me te perde turno na bate. Als ik in slaap val, dan gaat mijn beurt voorbij. Ja, is que men Deus te sigue que senang ku sigue sim. Maar God gaat wel door met de mensen die wel doorgaan. Você de conta bem nós tem a tendência, ok, verdade, nosso pueblo, Deus também usa nós para obra, tá verdade. Want soms hebben we de vraag van, is het waar dat God ons gaat gebruiken? Gaat ons gebruiken om die mensen te bereiken? Dus we twijfelen. Ja, sim. Nou, eigenlijk, nós te tenen esse. We houden daaraan vast. Juist. Pero siendo que se você dormir, outro também não vai lugar para terminar a obra. Maar als je in slaap zou vallen, dan komen anderen in jouw plaats om het werk af te maken. Juist, laat ons waken. Mateo 3:9. Laten we naar kijken. Matthäus hoofdstuk 3, vers 9. Dus Juan explica dan bon klaar. É assunto aqui. Want Johannes heeft hen heel duidelijk dit uitgelegd. Ele entende, não quer que você por vista de você vez, nós tem Abraham como nos tata, para sombra, mita visa você, que Deus por lanta yunam pa Abraham voor die pedra nangaki. Johannes had tegen hen gezegd van, en beeld je niet in dat gij bij jezelf kunt zeggen, wij hebben Abraham tot vader, want ik zeg u, dat God bij machten is uit deze stenen Abraham kinderen te verwekken. Juist, que men die no laga nos pensa a mi romano go, nós te pueblo de Deus, dus laga nos chill no, we zo kongo bij bing, dat nos te zoom. Broeders en zusters, laten we ons niet inbeelden dat omdat wij het gekozen volk is, dat wij niks hoeven te doen. Juist, agora que passa na Anja 34, que é pueblo judío. Pueblo de Deus. En u moet herinneren wat er is gebeurd met het volk van God in de jaren 34. Juist, dan visa evangelio passa per gentielen. De evangelie werd doorgeschoven naar de heidenen. Juist, en toen aprobação a sera para o pueblo de Deus. En de genadetijd sloot zich daar af voor het volk van God. Juist, we zeggen Juan, que sei de mente, waki Juan de visa in versículo 10. En met dat in gedachten, kijk naar wat Johannes zegt in hoofdstuk 10. Nee, zelf Matthäus 3, versículo 10. En Matthäus hoofdstuk 3, vers 10. Juist, ele diz, e acaba e hache de poner na raiz de palo. Pensei, tur palo que não te dá uma boa fruta, te worden gekap e tirar den candela. Hij zegt, reeds ligt de bijl aan de wortel der bomen. Iedere boom dan, die geen goede vruchten voortbrengt, wordt uitgehouwen en in het vuur geworpen. Juist. Nós miremos que menos não por hunga que cos, você é cos já acaba e hache te poner na raiz. Que men sei bote dentro bote voor. Met andere woorden, wij kunnen eigenlijk niet gaan spelen met de gebeurtenissen of wat wij moeten doen. Want je kan hier zien al dat de bijl aan de wortel al is gelegd. Juist, dat is Martin Lutero, não por aquela mas idem e mesra saliving. Daarom kon Martin Luther niet daar in zijn isolatie blijven. Hij moest naar buiten komen. Juist, wat je de visa. And this is called the moving, okay, of the Holy Spirit.
En het zegt dat dit is de beweging, dit wordt genoemd de beweging van de Heilige Geest. Juist, dus een zogenaamde beweging. Ja. Ja. And there is the Holy Spirit never reveals itself in such methods. Ja, dit zogenaamde beweging die is echt dat het van de Heilige Geest is, klopt niet, want de Heilige Geest zal zichzelf nooit op zo'n manier naar buiten laten komen. Yes, in such a Of tonen. in such a bedlam of noise. En zo'n warboel van geluiden. This is an invention of Satan to cover up his ingenious methods for making of non-effect the pure, sincere, elevating, ennobling, sanctifying truth for this time. Dit is Satans inventie om alles te bedekken op een ingenieuze manier dat effect heeft op wat is puur, wat eerlijk is, wat de mensen kan verhogen, wat de mensen nobel kan maken en zelfs verheerlijke waarheid van onze tijd. Yes, for this time. Kemen. Ora miro man no stinko double check avenochi. Met andere woorden, broeders en zusters, we moeten dus dubbel kijken, Si dus e dubbel counter, checken. juist. Si e counter reformation te tumaloga actualmente me medinos. Dus dan moeten wij er naar uitkijken of deze tegenhervorming, beweging ook plaatsvindt onder ons of tussen ons. Actualmente. Vandaag de dag. Dankjewel. Juist. Pa sombra, citasini, anteriore pregunta da bira, e Martin Lutero nang javendiata. Want als het zo is, dan wordt de vraag, waar blijven die Martin Luthers van deze tijd? Oké, laten we ons ban waxi nos te mira, lo que hermano wait a profetiza, ta tumaloga awe. Laten we nu gaan kijken of wat Sister White heeft geprofiteerd of dat vandaag de dag zich plaatsvindt. Waka, laten we ons waken rapidamente. Laten we snel kijken. En de moviendo, no? Ja, Er is geen beweging in beeld, maar de muziek zegt al heel veel. ja, juist. Ja, hoor zie. Als je diz waar komt pire chiqui, en de ore no sta comprende. We kijken naar een klein stuk en dan kunnen we begrijpen. Je merkt het. Je merkt het. Ik ben gaan genoeg. Ok, dus nos diz by back. Hermano vai de bisa lotinkiko. Shouting and drums. Als we even snel teruggaan, dan kunnen we zien dat Sister White zegt dat er geschreeuw zal zijn en dat men drums gaan gebruiken. Ok, laat ons bij een tiki maar dilanti. Ietsje voorwaarts. Ok. Dus, nós estamos mirando lo que hermano vai de bisa, tá tomando lugar de nos tempo. Dus we kunnen zien dat wat Sister White heeft gezegd gebeurt in onze tijd. Juist. Que men dangi jo ave nos ting tour e video nak sowieso ta hopiting. Er zijn er veel van deze video's en het is goed dat we al deze video's hebben vandaag de dag. Assim nós vamos mostrando ave que lo qual que Sister White bisa está sucediendo exactamente ave manela vise. Zodat we mensen kunnen aantonen dat wat Sister White heeft gezegd
precies zo gebeurt zoals zij het heeft gezegd. Então ela bisa também que aceita mostrando que a aprovação também será. En ze heeft ook gezegd dat als we dat zien, de genadetijd zich gaat sluiten. Então já não se acaba de em que tempo nós estamos vivendo. Dus dan weten wij al in In the welke tijd wij beginning leven. was the Juist. Daqui nós temos outra coisa. and the word was with God that was made. Was God. Para bom. Do qual nós mira, wat que titel? Adventist Wat wij ons- Preparatory School. En wat we hier kunnen zien, als je naar de titel kijkt, is de lagere school van de Adventisten. Ja. Dus dat zag je nós mirando. Nós mirando diferente. So we have like special. Ok. Het ok. Dus nós mira acaba mira humano estima. Kiko de tumalo. Mijn geliefde broers en zusters, dus we hebben kunnen zien dat dat zich plaatsvindt. Juist. Dus het sign, het een signaal com a aprovação deve ser. Het is een teken dat de genadetijd zich gaat sluiten. Então, me mire que me vamos estimar, me bisa. Qual se tempo por a dúvida que Ellen White estava um profeta de Deus. En als ik dit zie vandaag de dag, broers en zusters, als je in het verleden mocht gedacht hebben, de twijfel had gehad dat Sister White een profeet is van God. Me que era o que se tu dúvida me se quita que Ellen White verdade profeta de Deus. Dan moet alle twijfel nu wel weggedaan zijn dat zij een profeet van God is. Dus agora bom, tá com e por predizer que também tu lugar exatamente maneira de ser de nos tempo que nós estamos mirando em vídeo aqui, diferente igreja. Want je moet nadenken, hoe is het mogelijk dat zij iets precies kon profiteren dat zou gebeuren in onze tijd, in onze kerken, voor de Juist. genadetijd zou sluiten. Dus het is hoop, het is in verdade que é profeta de Deus. Het zegt heel veel van haar, dat zij inderdaad een ware profeet is van God. Oké, dus baile que quando nós mira aqui, muziek, drum, shouting, emotionen, Al die dans, al die emoties, al dat geschreeuw, al die dingen, dat wij kunnen zien. Juist, é mesmo obra de counter-reformation, maar net oude de tempo de Luther. Is hetzelfde manier hoe het was in de tijd van Luther om een tegenwerking dat Satan Ja. eigenlijk Dus- gaf aan de hervorming. Correcto, dus simplemente lo que nos está haciendo a noche te muestra eigenlijk lo que nos estudiando en que gewoon in 2025 que nos vivando. Mooi gezegd. Met andere woorden, het is precies wat wij aan het studeren zijn, dat daar gebeurt in die tijd. Kunnen we het gewoon oppakken en we kunnen het hier in onze tijd zetten in 2025. En het is Juist. hetzelfde. Correcto, então que nós mira, por exemplo, track and field games en health Hier fair. zien we het lopen van track and field spellen en het Ja. gezondheids. Corabon, juist. Corabon, aprovação de bezeira. En je moet herinneren dat de genadetijd gaat sluiten. Alguém de lo dice sí, pero nos miste así deporte toch? Deporte de gezond. Iemand anders zou zeggen, we moeten toch sporten, want sport is gezond. Verdade, sporten gezond. Ja, natuurlijk, waarachtig sport is gezond. Pero no competitive sport. Maar geen wedstrijden. Juist, sport was sport, jog gewoon de naturaleza, was dat? Je kan gewoon sporten in de natuur bijvoorbeeld, bewegen in de natuur, dat is zo ook sporten. Juist. Pero aqui com o espírito de profecia de visa. Maar kijk wat de geest der profetie zegt. De visa, Satan has devised a multitude of ways in which to keep men from serving God.
Het zegt dat Satan verschillende manieren heeft opgeworpen om de mensen te weerhouden om God te dienen. Juist. He has invented sports and games in which men enter with such intensity that one would suppose a crown of life was to reward the winner. Het zegt dat hij sporten en spellen heeft ontworpen op zo'n manier dat de mensen zich intensief mee bezig zouden houden. Dat je zou denken dat zij een kroon als beloning zullen krijgen als zij het zouden winnen. Juist. En den su tempo tambe, ja, te in boting, karedi kabainan, En in haar tijd had je ook de paardenwedstrijden. En football tot nu hebben we dat matches, nog steeds. juist, football matches, Voetbalspellen. which are intended by thousands and thousands of peoples. Die voetbalwedstrijden die bezocht worden door duizenden en duizenden mensen. Juist. Que nos mira tour esa que pa kita nos mensen voor Jehovah. En we kunnen zien dat dat allemaal is om ons gedachten weg te houden van het werk dat er moet gebeuren. Dus die kon kiko Satanas sa atrove, Wat wist Satan of wat niet Satan, kunnen we dat herinneren? qua approvación de wijzera. Maar dat de genadetijd gaat sluiten. Bezig tenen nos mente dan bezig met tour type die koos. Menos daarom Jehovah houdt- En daarom houdt hij ons bezig, houdt onze hersenen bezig met allerlei soorten dingen. Okay, so awo bambek riba e Maar fanatico teruggaan. nan riba fanatico nan kuno e real fanatico nan kuno sa lezen die je in capítulo 10. En laten we teruggaan naar de waarachtige fanatiekelingen waar wij kunnen overlezen in hoofdstuk 10. Juist. Quem tabata e fanatico más activo? Wie was de grootste fanatiekeling die actief was? De grootste Wie? actieve fanatiekeling. Ja, er is het Thomas Monzer, Het zegt dat Thomas Munzer, the most active of the fanatics, hij was de meest actieve van de fanatiekelingen. was a man of considerable ability. Hij was een man om rekening mee te houden van zijn kunnen. Which rightly directed would have enabled him to do so. Wat natuurlijk, als hij goed gericht werd, hem mogelijk zou maken om dat te doen. Pero acabó. But he had not learned the first principle of true religion. En kijk nu wat het zegt. Hij heeft de eerste principes van ware religie niet geleerd. Okay, he was possessed with a desire of reforming the world and forgot, as all enthusiasts do, that the reformation should begin with himself. Hij was helemaal bezeten met de wens om hervormingen te brengen, de wereld te hervormen. Dat hij vergat, net als alle enthousiastelingen, dat de hervorming bij hemzelf eerst moest beginnen. Correcto, zoals si nos que trece un reforma of permiti Dios usa-nos para trece e reforma, Want als we een hervorming willen brengen, of toestaan dat God ons een hervorming laat brengen, Manuel Lutero, zoals Luther, e tingo kumisana onda, waar moet het dan eerst gebeuren? e tingo kumisana nos. Dan moet het eerst bij ons gebeuren. Talvez Dios kumisa prome ku Luther, ela kumisa deal ku Luther prome. Daarom begon God eerst Luther, is God eerst aan Luther zelf begonnen. Anto ora segundo Luther tava tahanye verdade na aqui, ante ora la mande para predicar evangelio. En terwijl Luther deze waarheden ontving van God, heeft hij hem toen pas gestuurd om de hervorming te beginnen. Het is mi cara Moses também, mas trabalhei 40 anos in deserto, cava, pe bai saque pueblo foi Egipto. Het doet me ook herinneren aan Mozes die 40 jaar in de woestijn moest blijven, voordat hij het volk van God uit Egypte kon halen.
Yes, otherwise lo è not por a fit. Pata e sunku te libera Israël voor de Egyptiërs. Anders was hij niet klaar om degene te zijn die het volk van God uit Egypte zou moeten halen. Oké, so kaya paso ko Thomas Monser isu sigidonang. En wat gebeurde met Thomas Munzer en zijn volgelingen? The fanatical teacher gave themselves up to be governed by impressions. Het zegt dat de fanatieke leraren gaven hunzelf op als degene die de leiding had over de impressies. Regarding every thought and impulse as the voice of God. En lieten het voorkomen dat alles kwam van het stem van God. Hopi peligroso, de verdad? Heel gevaarlijk, waarachtig. E devi sa corabon, keep in mind, kuta diavol ta obrando patrese pa undo e obra verdadero. En je moet niet vergeten dat het Satan is die bezig is de waarheid onklaar te maken. Consequently, they went to great extremes. Consequent gingen ze tot grote extreme. De kinasi. Some even burn their Bibles, exclaiming, "The letter killeth, but the spirit gives it life." En sommigen gingen zelfs zo ver dat ze hun Bijbels verbranden en terwijl zij schreeuwden dat de letter heeft het gedood, maar dat de geest geeft het leven. Juist. Que men literalmente na que Romano 7, legami wake. Romeinen 7. Sì. Nee, wak zit Romeino 7 ta sì. Un parti. Perché un pide in Galatio, legami wak. Dan zie je welke vers temporake. 2 Corinthians 3, 6. 2 Korinthe. 3. Sì. Hoofdstuk 3, vers 6. Ja. Welke de visa aqui na. Andiamo passava aqui. Sì. E de visa kende tambe asinos competente para servidona di un'alleanza novo. No di letter, sino di spiritu. Passo il letter da mata, ma spiritu da duna vida. Wow. Die ons ook bekwaam gemaakt heeft om dienaren te zijn van een nieuw verbond. Niet de letter, maar des geestes. Want de letter doodt, maar de geest maakt levend. Que men leader ng aki, fanatico aki, kualanta, ding movimento aki. Want deze leiders die in deze beweging als fanatiekelingen zijn opgestaan. Want diavolo hinkana den patres een confusion de mente die ende. En je moet herinneren dat Satan hun erin heeft ingezet om verwarring te brengen in de mensen en hun gedachten. Que men die de otra palabra, dat Dios, entre comillas, dat Dios amanda ng kime Bijbel, basado op versículo di 2 Corinthians 3:6. Met andere woorden, tussen aanleidingstekens is het God die hen heeft gestuurd om de Bijbel te verbranden, gezien wat 2 Korintiërs 3:6 zegt. Oké, so, botin dos, que me la imponersi, botin, alguno te que movimento mandeding extremo? Laat me het zo zetten om het uit te leggen dat sommige mensen pakken de beweging en die brengen hem tot de extremen. En de otro de que movimento mandeding opposite, que men die bijstandaard completo. En anderen die doen het tegenovergestelde. Ze brengen de standaarden helemaal naar beneden. Juist, dus het is Monser's revolutionary teachings claiming divine sanction. Met andere woorden zegt hij, Munzers een revolutionaire manier van les te geven, of van leringen te geven, claimde dat het van een heilige oorsprong was. Led them to break away from all control and give the rein to their prejudices and passions.
Maakte dat zij zichzelf helemaal losmaakte van alle controle dat zij hadden en zichzelf over te geven naar prejudices, naar ja, naar bedenkingen die alleen maar passie opwekt. Yes, the most terrible scene of sedition and strife followed, and the fields of Germany were drenched with blood. Vervelend. Ja, prejudice is vooroordelen en passie dus, bracht hij aan. En het zegt dat de meeste slechte scènes van mensen te bedwingen om vooruit te komen en op een veld te brengen in Duitsland, waar ze helemaal zelfs door het bloed doordrenkt waren. Juist. Que men die gewoon na kwe, pessoal, ora ko, bekwe movimento hinke de extremo. Come se coi bota danha hinter e lo qual ku Dios hace, hinter obra. Want als je zo'n beweging helemaal in extreme brengt, dan ben je alles aan het afbreken wat God heeft opgebouwd. Juist. Un voorbeeld, que men die Dios que nos cuida nos salud, bebe suficiente agua, por ejemplo. Met andere woorden, als voorbeeld, God wil dat wij onze gezondheid bewaken en dat we genoeg water drinken. En toen de Colombia a salir de noticia con un gente hombre tata, ku amuri, door que le bebe dimas agua. En ik kan me herinneren dat er ooit in de nieuws naar voren was gebracht dat een man, te veel water had gedronken en daardoor dood was gegaan. Juist. Que me ela si bondori bebe agua, pero la Hij quinque heeft de wel goed gedaan. extremo. Hij heeft wel goed gedaan door water te drinken, maar hij heeft het tot het extreme gebracht. Juist. Que men tampoco de bom. Ja, dat is ook dus niet goed. Juist. Dus e fanatico na aki, lang visa, undi nan kos, dus e tipo nan aki, a cueco inque de extremo, pa trece un mal impresión de el verdadero movimiento. Want deze mensen hebben, deze types hebben dat in zulke extreme gebracht, zodat men de verkeerde begrip had van de waarachtige beweging. Yes, Hervorming. correcto. Dus, e gente nan entre nos, ok? Ko lang visa ko tinha enseñanza nan aki di fanaticismo. Met andere woorden, mensen die onder ons zijn, die deze type leerlingen hebben en die zulke fanatiekelingen zijn. Lo bij hiba na immersun kos ko apaso ko Thomas Monson is su seguidonam. Zal de mensen op dezelfde manier tot dezelfde manier uitersten brengen zoals Münzer en zijn fanatiekelingen opvolgers. Juist. Dus de pergunta também, ora ons para que tu deve pergunta, Yuri. Met andere woorden, als we even stilstaan op de vraag. Com e gente nan amira Luther awor, ko ela sali voor die isolation. Hoe hebben de mensen naar Luther gekeken nu hij uit de isolatie kwam? Oké, zo agora bom. Ja, extremismo abing, después un otro lante jaya banda, awor Luther meeste bini. En je moet niet vergeten dat extremisten waren opgestaan en van andere kanten stonden ook weer op. En nu is Luther zelf gekomen uit zijn afzondering. Juist. Com não lo mira Luther, ko a start em movimento de uma forma correta guiava o Espírito Santo. Hoe zouden ze naar Luther kijken die de beweging is begonnen onder leiding van de Heilige Geest? Wa com inimigo tunga que kogo, hè? En nu moet je kijken hoe de vijand met dit allemaal is aan het spelen. Dus na de bisa wo, anta Luther ta el líder de movimento aqui. En dan zeggen ze, nee, het is Luther die de leider is van deze beweging, deze nieuwe beweging. Juist, ta e trece que ko bij de extremo sin aqui, te ko bin dramamento de sangue. Het is hij die dit tot zulke extreme heeft gebracht, dat er zelfs bloedvloeiing moest, zelfs dat het bloed moest gaan vloeien. Ta dorku, ta e apone goyena que ta kima Bijbel, ku kiko que konai, ta Luther. Het is zijn schuld dat de mensen Bijbels zijn aan het verbranden. Het is Luther.
die Ba mire daarachter kon, staat. juist. Ba mire ko wo miro manstima. Heb je het niet kunnen inzien, mijn broers en zusters, mijn geliefde broers en zusters? Dus is se, het is mi ko riba Elias. Ora ko is sekura abini, ding Israël. Het doet me denken aan Elia toen de droogte kwam in Israël. Te kiko irei a capa bis Elias a trove. Wat had Agab tegen de koning Agab gezegd tegen Elia? Ele Elias? disse ta abo te sunku de busca problema. Hij heeft tegen hem gezegd, jij bent degene die voor de problemen zorgt. Amire que men sin ento Elias bise pergunta ami ta abo beso ta abo drin de apostasia. En Tami. Elias zei tegen hem, het is niet ik, maar het is jij die in apostasie. Afdwaling, toch? Apostasy. Ja, jij bent degene die was aan het afdwalen. Juist. Então, mesmo com o ser humano vai de bisa, o é verdadeiro fiel adventista não também o word die label, paco e mundo também de laatste tempo aqui. En hetzelfde zegt Zuster White, dat de mensen ook zo geleverd zullen worden in de laatste tijd voor deze misleidingen. Personal bisa anta pa falta de guarda donan di sabat, calamidade biendo rive mundo aqui, dus mensen kaba kunang. Want ze zullen zeggen, het is door het te doen van deze sabbathouders dat zoveel slechtheden gebeuren op de wereld. We moeten ze afmaken. Juist. Que mijn inimigo te broer, ik gusta broer tera. De vijand houdt ervan om de mensen eigenlijk te bedriegen, in de war te brengen. Correcto. Então, senhores, dus eu pergunto tava noite, tá quem realmente tava de verdadeiro fanático nanto? En dus dan is de vraag vanavond van wie waren de echte fanatiekelingen dan? Dus, en nota Luther, Het was dus Luther niet. sino esnanco apone e Bijbel umbanda, e sakita soso de mescos ave tambe entre nos. Het waren degenen die de Bijbel aan de kant hadden gelegd. En vandaag de dag gebeurt hetzelfde onder ons. Pacta net In ons esnanco, midden. juist, net esnanco te tenen in verdade bíblico, Want is de Bijbel, juist is degene, profecia, het is juist degene die vasthouden aan de waarheden van de Bijbel en aan de geest der profetieën. e te trata com a ajuda de Deus para bibele e sim saque na outro não. En die op God steunt om hem te helpen om deze waarheden aan anderen te leren. Dan não te worden je man fanatico. Worden zij juist fanatiekelingen genoemd. Juist, que me ora com dama, por exemplo, cambia sua forma de bisti, e com essa bisti, maneira me se bisti biblicamente, Bijvoorbeeld als een dame haar manier van aankleden verandert naar hoe bijbels zij zich moet aankleden. não te mele, por exemplo, não te make it chapo, extremista, right? Dan zeggen ze dat die eigenlijk dom gekleed gaat. Juist, of não te bisa, of não te me Ellen White. En toen Roman Jennifer Portanami. Ze zeggen tegen hun dat ze Ellen White is. Juist. Maar mire, paso net is nanku que é correcto. Dan nang te worden die label com label robes. Want juist zij die de juiste handelingen willen plegen, worden beklaagd van dat zij het fout doen. Juist. Laga no swak. Dus er pergunta tra, quem atrove a worden culpa dita fanatico? Laten we weer gaan kijken naar wie werden beschuldigd van fanatiekelingen. Oké, capítulo 10, que tu vai. Nog steeds in hoofdstuk 10. Er is and now Wittenberg itself, the very center of the Reformation. En het zegt dat Wittenberg, het plek Wittenberg zelf, die nu de centrum was van de hervormingen. Maar diz Pagatini bom, dus
e eentje inimigo tava tata focus iba e center die reformation. Je moet dus goed opletten. De vijand die richtte zich precies op de centrum van waar de hervormingenbeweging bezig was. Ja, zo en op een missie ku Luther mes. Dus de Luther Hij dat kon- skondi. Hij kon Luther zelf niet aanraken, want Luther die had zich afgezonderd. Zo korabong diabo kera mata Luther, pero Dios se protege. En je moet niet vergeten dat de duivel Luther wou vermoorden, maar God heeft hem beschermd. Dus eure e door que no po kava gune, eta purba modi kava ke movimento. En omdat hij Luther zelf niet kon afmaken, probeert hij de beweging, de hervorming eigenlijk af te maken, te Eta doden. vis, juist, que men die eure, eta visa, was fast falling under the power of fanaticism and lawlessness. Het zegt dat zij snel waren aan het vallen onder de macht van het fanatisme en wetteloosheid. Juist, en dus ik visa, this terrible condition, escucha bom, had led not resulted from the teachings of Luther. En het zegt dus dat deze deze horrorconditie had niks te maken met de resultaten van Luthers leringen. Juist, en er is but through how Germany, his enemies, were charging it upon him. Maar het zegt dat door heel Duitsland zijn vijanden hem daarvan beschuldigen. Mire, siendo que no te, tanang. Terwijl het hij niet was, maar het was zij zelf. Va mireta, e mes un coro, manata captando si, lo que pasa con Luther, ta lo que te pasa con nos también, ave. Mijn broers en zussen, begrijpen jullie wel dat wat met Luther is gebeurd, ook met ons tegenwoordig is aan het gebeuren. Hetzelfde neemt weer plaats. Ja, is Hetzelfde bezwaar. gebeurt weer. E mensa, wacht, zeg je de douche, mi romano stima venoci? Weet je wat prettig is, mijn broers en zussen, vanavond? Algunos por studia e capítulo na aqui, 13 na vida, que men bring them to life. Wanneer wij deze hoofdstukken kunnen bestuderen en dat tot leven kunnen brengen. Anterior time su nificación, pues eure bopo mira mane ante coque Dios ta que pa mi comprende den tour lo que la escribe den buki conflictos aqui. En dan kunnen we begrijpen wat God wilde dat wij zouden begrijpen. Want dit allemaal staat in het boek De Grote Strijd. Juist. Buki Bible. Het boek dat levend is. Juist. Então, dus eure e mensagero nan di Dios ta worden hibat dilanti, of niet, visa estrango te hibe verdad presente, e verdadeiro reforma. Met andere woorden, zij die de waarheden naar voren brengen van de ware hervorming, Lo worden je maar fanatico nan. Oké? Zie? zullen fanatiekelingen genoemd worden. Ok. Dus, de otra palabra, mi romano, mientras otro nan kuta trabajando contra e obra te worden elogia y honra. Terwijl anderen die het werk tegenwerken, zij worden wel behuldigd. Pero mi que cura ya romano ave, si bota un persona que guía por Espíritu Santo realmente te siente obra, sigue así. Maar ik wil uw broeder en zuster vandaag bemoedigen dat als je de ware boodschap bent aan het brengen, blijf het doen. Juist, no flaquea por sombra, nan te llamaba tu tipo de nombre. Dan moet je niet gaan verslappen omdat zij je alle soort namen benoemen. Juist, vamos aquí con más hermano White de visa. Laten we nog kijken wat nog meer zuster White zegt. Ete visa mi de quene party hill, Ik ga naar het gele deel en het zegt: it was you que me tiene kiko al final kiko na lo visa e minister nan aki, fanatico nan aki, real fanatico nan to. Laten we kijken wat tegen de ware fanatiekelingen gezegd wordt. Juist. Pues o corabón,
el templo y el camino de Dios lo va a revelar quién realmente te quién. Want de tijd zal komen wanneer God gaat laten weten wie was. Wie Dus de agora, ware zijn. guys, quién es verdadero fanático nanta. Wie de ware fanatiekelingen zijn. Dus de visabo, it is in a crisis, hermano, vai de visa, that character will be revealed. Want Sister White zegt dat het is in de crisis dat de ware karakter getoond zal worden. Anterior, ora que é carácter verdadeiro aqui, de quem realmente é fanático na de verdade, Dus chega, wanneer de karakter van hem getoond zal worden van wie de ware fanatiekelingen zijn, wake de visa, it was you who kept me from receiving the truth, which would have saved me from this awful hour. The people turn upon their ministers with bitter hate and reproach them, saying, "You have not warned us. You told us that all the world was to be converted, and cry peace, peace to quiet every fear that was aroused." het zijn de broeders en zussen die dan tegen die fanatiekelingen zullen zeggen, het zijn jullie die ons hebben tegengehouden om de waarheid te ontvangen, die ons had kunnen redden van deze horrible tijd, awful tijd, verschrikkelijke tijd. De mensen keerden tegen deze predikanten met een bittere haat en was hun aan het zeggen, jullie hebben ons niet gewaarschuwd. Jullie zeiden tegen ons dat de wereld moest bekeerd worden. We schreeuwden maar dat er vrede was om onze angsten te bedekken. Yes, you have not told us of this hour, and those who warned us of it, you declare to be fanatics and evil men who would ruin us. Nou, jullie hebben ons niet verteld over deze uur. Jullie hebben ons niet gewaarschuwd jullie hebben ons niet verteld over deze uur. En de mensen die ons proberen te waarschuwen over deze tijd, hebben jullie als fanatiekelingen en slechte mensen benoemd. Die de wereld, die ons zouden vernietigen. ja, is que men net brother ku hermana nan kuta 13 kon ik pas spierta gente nandi no sigi nang no bainan tras niet fanatico nanta. Juist deze broeders en zusters die deze waarheden brengen, hebben ze tegen ons gezegd van, je moet niet achterin gaan, want het zijn fanatiekelingen. No subi nan zoom, no bainan iglesia nang. Je moet niet op een Zoom gaan, je moet niet naar een kerk gaan. Juist. Pero basta que de dolo, gente nang aki, ya acaba aprobación sera panang inano po bira mas. En wat je ziet is dat de genadetijd al voor hun gesloten is en dat ze kunnen zich niet meer bekeren. Tapi sei nang abira ku better hate, que men kun rabia, contra minister nang ku abis nang ku tukota by tokei. En daarom zijn ze met een bittere haat tegen de predikanten gekeerd die zeiden dat alles goed was, dat alles goed ging. Juist, que men está mirando Luther de 2025 bij que is cerrada de aprobación. We kunnen dus Luther zien nu in 2025 en dat gaat zo door tot de sluitingstijd van de genadetijd voorbij is. Isaías 5:20. Jesaja 5 vers 20. Hay días nango te llama lo que está malo bon y lo que está bon malo, lo que está oscuridad luz y lo que está luz oscuridad, lo que está marga dushi y lo que está dushi marga. Wee hun die het kwade goed noemen en het goede kwaad, die duisternis voorstellen als licht en licht als duisternis, die bitter doen doorgaan voor zoet en zoet voor bitter. Então eu pergunto de Bira, segundo você vai finalizar, En segundo você terwijl vai we gaan finalizar, afronden, is de vraag nu, Kiko Luther lo hace o? wat zou Luther in deze tijd doen? Agora, bom, havia confusão den
que movimento. Want je moet herinneren dat er verwarring is ontstaan in de beweging. Luther na je me fanatico, en te fanatico nam verdadeiro mes, nan dico nan de bom. Want Luther hebben ze een fanatiekeling genoemd en de ware fanatiekelingen zelf hebben ze goede mensen genoemd. So diavolo bruto ko de outro. De duivel heeft alles in verwarring gebracht. Awo Luther wo, si awo Luther de be comita si awo, pa mi por trece algum gente nam back na e verdad. Ne reforma verdadeiro. Dan vroeg Luther zichzelf af van hoe kan ik de mensen terugkrijgen naar de ware hervorming. Awo ko te bing. En nu bekomt het. Wake de viso. Het Kijk is wat het zegt. day after day, for a whole week, Luther continued to preach to eager crowds. En het zegt dat dag achter dag voor een hele week heeft Luther gepredikt naar een volk die naar hem wilde luisteren. The word of God broke the spell of fanatical excitement. Het woord van God brak door de spel. Door Look, hoe de fanatiekelingen de mensen vasthielden met hun spanningen. it is the power of the gospel brought back the misguided people into the way of truth. Stop. Het zegt, amen. Het zegt dat de macht van de evangelie bracht de mensen weer terug op de weg van waarheid waarvan ze misleid werden. So waka banco mi rapidamente Romano 1:6. Ga samen met mij heel snel naar Romeinen 1 vers 16. Nou, me diz wak den cortico, Heibert, maar mira man. Ik heb uw hand gezien. Na, time de baby sabo, na busa de book do holandês, busando na 540, toch? Wak, nou, ze daar na 5:7, no se sigue vai. No, es no holandés que me No holandês, busando No, sí. se La vez me avise na 540 no estaba. So okay. da bosta na holandês. Okay, Schenker. Anto dentro na papiamento bota na munda. 558, Steven? Negami wak, so me de base de volgens in inglês, dus sal mes. No na inglês, já passava bisando aqui da riba, babisando tu curso. 5:7. Hã? Sim. Me de dan 5:7, en terminosa. Wak. Se de capítulo 10 você está ainda, depende que tipo de book nanti. Sim. Você diferente book se tá único plaatje de na holandês, bota página na mais leu. Amen. Bota na sim plaatje, bota na página na mais cerca bani change 6 assim. Dus tem capítulo 10. Dus moet je echt wachten in qua capítulo. Ja, mas esse tá 5:59 meta. 559 Santa. Sim. Não bisa. Anteori esse de book de Papiamento. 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 5:59 quase. Lo mi predica sim e discutir. Não, revisa dia tras dia durante semana, Luther sigue predicando e multitud ansioso. Sim, dia tras dia, durante inteiro semana. Juist. Vai. Sim, mas ele. Tremendo. Ok. Romano 1:6. Romeinen 1 vers 16. Pa sombra mi no tin vergüenza di evangelio, Pablo de Visa. Dus Paulus zegt, want ik schaam me niet voor het evangelie. Pa sombra exacta e poder de Dios pa salvación pa turco ta quiere, pa judío pro me y también pa e griego. Want het is een kracht Gods tot behoud voor een ieder die gelooft. Eerst voor de Jood, maar ook voor de Griek. Que men com Pablo de comisar pa som mi no tin vergüenza. En hoe begint Paulus met zijn redenering? Hij zegt, want ik schaam me niet. Di Kiko, je evangelio. Van het evangelie.
Di kong, paso esa kite poder di Dios, pa salvación, pa turco de kere. Waarom? Want dit is het macht van God voor allen te behouden die geloven. Que men Luther no a permiti su mes, a pesar que nanga labele, Want Luther heeft niet toegestaan, ondanks dat ze hem hebben slecht gelabeld. juist, die timbergüense of die, osa flakje dingen ook, je wist ano, give up. Ja, hij liet zich niet eigenlijk ontmoedigen om door te gaan in dit. Juist niet. Juist, que men die juist a woku nang a diabele misleiding en a wolle primi massa ainda, pa pushe evangelio verdadero. Juist daarom duwde hij nog meer om de waarheid van de ware evangelie naar voren te brengen. Juist, que men de otra palabra estaba de lucha contra viento. Contra viento. Met andere woorden, hij was tegen de winden aan het strijden. Pero su amor toch pa evangelio y es romanan, ko wordo misleid. Want zijn liefde voor de broeders en zusters die misleid waren door Münzer. Juist. Juist. En to apone sali voor die su isolación, bin ding eende nang pa predica evangelio verdadero. Deed hem uit zijn afzondering komen om de waarheden te prediken voor de mensen. Nou, wou mire. Wou mire con Luther. En to is een voorbeeld van ons kopje awe. Kun ons tambe tinko imita esa que we. Ja, dat laat ons zien dat wij ook hetzelfde moeten doen. Hetzelfde moeten nadoen wat Luther heeft gedaan. Juist. Oké, sempre bij dingen karakter die Christus. En altijd in de vorm van de karakter van Christus. Pero, waka wat we zouden preach to the crowd. Kita crowd. Met andere woorden, crowd sta pueblo. Juist. Grupo de gente en puta paraína. Correcto. Que men de otra palabra, presenta el mensaje públicamente. Met andere woorden, hij heeft de boodschap in het plena publiek gebracht. Juist. Anto kita wat de mensaje trove, ku Luther 13. En wat was de boodschap weer dat Luther bracht? Een mensaje die protesta. De boodschap van protest. So ahora bon, que men ahora bon, Luther lo conocí como movimiento protestantismo. Ja, je moet niet vergeten dat Luther bekend staat als degene die de beweging van protestantisme is begonnen. Ja, es que men nota un mensaje lali of un cola vintrese pa gewoon que men un kikutata, un protesta contra abominationen y picanan di Babylonia. Het was geen slappe waterboodschap dat hij bracht. Het was een sterke drank tegen de pausdom dat hij bracht. Juist. Een sterke boodschap. Juist. Que men no acque mensaje nuora demple of was a 13 más o menos que men no la 13 dingen tono loud en clear para ende comprender precies que te papiando dice. Hij heeft niet met gewaterde boodschap gebracht voor de mensen. Hij heeft een heel duidelijke boodschap en met een luide roep gebracht voor de mensen, zodat ze duidelijk konden begrijpen wat hij zei. Zie we zo ook. Zie je no papje duidelijk en toen een ander ding confusion. Dat kon dat si sali, zie je no de papje duidelijk. Ja, want als hij niet duidelijk spreekt en de mensen zitten in een verwarring, hoe kunnen ze dan uit die verwarring komen als hij niet duidelijk spreekt? Ja, dus we zeggen, we tamben nos 5 papje duidelijk. Daarom moeten wij vandaag de dag gewoon heel duidelijk spreken. Oké, Jeremias, para ons voorbij kantiklie, para ons bij rondaf, Jeremias 21:8. We gaan Jeremias hoofdstuk 21 vers 8. Te visa tambe, vice pueblo aquí, así el Señor te visa, mira, mi te pone delante, e camino de vida y e camino de morto. En het zegt, en tot dit volk zult gij zeggen,
Zo zegt de Heer, zie, ik stel u de weg des levens en de weg des doods voor. Mire, dus Dios está poniendo aqui também delante de nós awe. En vandaag doet God hetzelfde ook voor ons leggen. Juist, we zitten bij zitten zeggen bij capítulo 10. May God of his mercy preserve me from a church in which there are none but saints. I desire to dwell with the humble, the feeble, the sick, who know and feel their sins, and who groan and cry continually to God from the bottom of their hearts to obtain his consolation and support. Tremendo. Het zegt, mogen de Heer met zijn genade mij beschermen van een kerk die vol heiligen zit. Ik wens naar de mensen te gaan die nederig zijn, die zwak zijn, die ziek zijn. En die hun eigen zonde voelen en herkennen. En met een gehuil God tot in het boezem van hun hart zijn aan het zoeken. Om zijn redding te krijgen van hen. En zijn ondersteuning. Wow, met imaginami que ende na aqui. Tava de bisa homo Mario aqui por amor verdade. Mas não desse é morto. Então me kita kansen nan. Ik kan me indenken dat deze mensen hem de dood dood wensten, omdat hij hun eigenlijk alleen maar moeilijk was aan het maken. Ja, en dat is troba que menos troba inimigo de aí su gang, het stroba obra, het stroba inimigo de aí su gang, zie. Want het hindert de vijand om zijn gang te kunnen gaan. Wat is de visa? Dus we gaan een beetje rapido, we zo'n beetje nog steeds sera. We gaan een beetje snel, omdat we zo meteen moeten afsluiten. The mess is a bad thing. Wat kiko luta de papia, ding multitude, hè? The mess is a bad thing. God is opposed to it. It ought to be abolished, and I would that throughout the whole world it were replaced by the supper of the gospel, but let no one be torn from it by force. Pare che dopo è importante. The mess. Ja. Santo sacrificio di misa. Ja, de heilige santo sacrificio, de heilige offer, wanneer de priester eigenlijk de hostie naar voren brengt, is niet goed, zegt hij, is een slechte ding. God is tegen dat. Het zou helemaal mee weggedaan moeten worden. En het zou over de hele wereld eigenlijk moeten vervangen worden. De Heer is een heilige avondmaal van de evangelie. Maar laat niemand zich voelen dat hij eigenlijk tussen twee wallen zit. En dat hij met kracht eruit moet komen. Oké, dus juist, uitgetrokken. En toen, kita pasa, carabo, het is van de whole world. Ja, van de hele wereld. Que mensen Luther, dat we de Bijbel, we den 2025, wat ik er Luther los zien, gewoon rustig, en toen lag je mes bij, gewoon toe rond, sin een protesten. Denk je dat als Luther nu in 2025 zou leven, dat hij zo gewoon zou zitten, terwijl dat allemaal voor zich gebeurt? Juist, Lola protesta again, right? Hij zou weer protesteren. Pero pide aqui, me de gosto de Jesus, wat ik te visa. Het is but let no one be torn from it by force. En het zegt heel duidelijk, laat niemand met macht ervan uitgetrokken worden. De mes is de mis. Ja, de mis, kerkmis. Juist. Ja, de kerkmis, de katholieke kerkmis. Juist.
que men nos tengo predicar en verdad meneer Luther así. Met andere woorden, we moeten de waarheid prediken zoals Luther dat heeft gedaan. Pero nos no po força gente que men niet contra su consciência passar voor Babylonia. Maar met andere woorden, kunnen mensen niet forceren om tegen zijn eigen wil uit Babylon te vertrekken. Juist, decisão, so, corabon, so is Jeremias 21, toch? Ja. Je kan herinneren dat wat we in Jeremia 20, 21 hebben gelezen. E nananta e gente, Deus pone decisão delante de gente para gente mesmo tomar. En je moet daarin zien dat God de beslissing voor de mensen heeft neergelegd, dat ze het zelf moeten kiezen. Quando Deus não tá força gente. God is niemand met geweld aan het trekken. Que men nós temos que predicar, para nós não por força ranque em essa que é catolicismo, é pentecostal, é mormon, nós não por uproot na assim, nós temos que predicar o evangelho. Wij moeten de boodschap gewoon brengen. We moeten de mensen niet gaan forceren. We moeten ze niet met geweld uitdrukken uit de mormonen, uit het katholicisme, uit al die andere kerken. Correcto, pero esse é papado e seu aliado na nanta se by force. Nós não. Want dat is wat de paus dan met al zijn allies aan het doen. Met al zijn volgelingen aan het doen. Dat ze hun uit de andere kerken trekken met geweld. We zeggen, because I do not hold men's hearts in my hands, as the potter holds the clay, we have a right to speak. We have not the right to act. Let us preach. The rest belongs unto God. Het zegt, we moeten het in Gods hand laten, dit probleem. Zijn woord moet handelen en niet wij. En wij zo, als je het wil weten, omdat wij zijn niet degene die de mensen in hun harten in hun handen houden. Zoals een kleimaker de klei in zijn hand houdt. We hebben de recht om te spreken, maar we hebben de recht niet om te handelen. Laat ons dan preken en de rest aan God overlaten. Ja, het is mijn corazon amico no po cambiar. Met andere woorden, jij en ik kunnen de mensen hart niet veranderen. Pero si nos tengo, como se dice hoy, predicar en corazón. Maar wij moeten wel naar de harten spreken, prediken. Juist. Oké? Oké, laat me deze zeggen, dat is ook importante. Deze wil ik ook zeggen, want het is ook belangrijk. Wat ik wil I will preach, discuss and write. But I will... Ik zou prediken, discussiëren en schrijven. But I will constrain none, for faith is a voluntary act. Maar ik ga niemand dwingen, want omdat geloof is een vrijwillige acte. Ik ben aaste met de predica un verdad, que por salva, pero tiene de decidirse de absete. Want zelfs al predik ik een waarheid waardoor iemand gered kan worden, is het de persoon die zelf moet beslissen of hij dat aanneemt. Quiero de wakuene está muriendo riba cama de muerto. Soms kijken naar iemand die ligt op zijn doodbed en is dood aan het gaan. Wat die gaan die drente su mente bisa si na Jesus, bisa si, pero me como será wowo. Je wil graag in zijn hoofd kruipen en tegen hem zeggen, zeg ja tegen Jezus voordat je je ogen sluit. Pero bomba siete persona mes tengo bisa, si Jesus, niet absetavo. Maar dat kan je niet doen. De persoon moet zelf zeggen, ja Jezus, ik neem je aan. Het is see what I have done. I stood up against the Pope, indulgences, and the papers, but without violence or tumult. Mire? Want hij zegt, zie, wat ik heb gedaan. Ik ben opgestaan tegen de paus en zijn leerlingen en zijn poperie.
zonder geweld te gebruiken of voor tumult te zorgen. Pero ela para sí contra mentiras, sí. Maar hij stond wel tegen de valse leringen. Solamente no usa violencia. Alleen heeft hij geen geweld gebruikt. It means I put forward God's word, I preached and wrote. This was all I did. Hij zegt, ik heb Gods woorden voor mij gesteld en ik heb gepredikt en geschreven. Dat is alles wat ik heb gedaan. And yet while I was asleep, En zelfs terwijl ik in slaap was, the word that I had preached overthrew popery. hebben de woorden die ik had gepredikt pausdom omver gegooid. Mire, zit power di evangelio. Je hebt het gezien, dat is de macht van de evangelie. Pero no stinco predique. We moeten het prediken. Anders enota sin nada. Anders heeft het geen effect. So that neither prince nor emperor has done it so much harm. Geen enkele prins of zelfs een keizer heeft het zo een pijn gebracht. Juist. And yet I did nothing. The world alone did all. The word alone did all. Dat dacht ik ook. En zelfs, ja, ik heb niks gedaan. Het is het woord dat alles heeft gedaan. Yes. And by table, I therefore kept quiet and left the word to run throughout the world alone. En daarom heb ik me stilgehouden en heb het woord alleen het werk laten doen in de wereld. Oké, so kiko de tres cosas que Luther hace. Wat zijn de 3 dingen die Luther heeft gedaan? Predica. Hij heeft gepredikt. Dialoga. Hij heeft dialoog gehouden. Scrivi. En hij heeft geschreven. Kiko nos tinko asi awe. Wat moeten wij dan vandaag doen? Predica. We moeten ook preken. Dialoga. We moeten ook in dialoog gaan. Scrivi. En we moeten schrijven. Maar mire, dus is sei awe noche sowieso die mas cos. Dan se ponere we pantalla, we nos mire tres cos lang. Sowieso zijn er meerdere dingen. Maar ik zet deze 3 dingen alvast in beeld. Ja, is gemendi. The more she condemned and prohibited the Bible, the greater was the anxiety of the people to know what it really taught. Hoe meer ze proberen de Bijbel tegen te houden, hoe meer wilden de mensen daarvan weten wat het leerde. Wak, tiende ave mi romano stima, ti medo di dare stappen ki, we zullen ti medo di ta differente. Er zijn mensen die bang zijn om deze stap te nemen vandaag de dag, omdat ze bang zijn om heilig voor te komen. Sì, we te pensa con gente lo bij miravo, kiko nan lo bij papje divo. Want ze denken, hoe zullen de mensen naar mij kijken? Wat zullen ze over mij vertellen? Pero pregúntame se está kiko Señor, kiko Dios te vai misa dimi si mi quieres en así obra. Maar de vraag moet zijn, wat zal God van mij denken? Wat gaat God van mij vinden als ik mijn werk niet doe, de taak niet uitvoer? Luther así, no está me tengo así. Luther heeft het gedaan, wij moeten het ook doen. Luther immediately began the translation of the Old and published it in parts as fast as complete. Luther begon meteen met de vertaling van de Oude Testament. En dat te publiceren in delen. En werkte snel aan om het helemaal compleet te hebben. So corabo, ela si in Nieuw Testament, ela bij het Old Testament. En we moeten herinneren dat hij het Nieuwe Testament had gedaan en daarna is hij aan het Oude Testament gaan werken. Ja, is que men si nos te mire e obra con nos meste así, awe tambe. En zo zien we de taak die wij ook vandaag de dag hebben om te doen. Ela permite isso escrito na wordo imprentar e wordo destruir e bendi. Hij stond toe dat zijn schrijven werden gedrukt en ook verdeeld en zelfs gebonden worden.
Door die obra di corpo of verkocht taje, worden, sorry. juist. Je obra di corpo taje boekje na misra bij tour caminda. Met colporteurs moesten de boeken overal naartoe gaan. Ela establece home churches nan. Hij had huiskerken gesticht. Ela establece escola de entrenamiento. Hij heeft scholen gesticht om trainingen te geven. Y ela deal con tanto e fanatico nan itambe kue mundo. En hij heeft ook gedeeld met. Hij heeft ook de fanatiekelingen en de wereld aangepakt. Que mij eigenlijk meer om aanstima we noches, orans mira luta nos, no te mira um ambo flow, in nota flow, om ik de flow. Als wij, mijn broers en zussen, als wij vanavond kijken naar Luther, dan zien we geen man die eigenlijk een luie man was. Hij was niet lui. Move, om ik dat we move. Hij was constant in beweging. Mire, move meeste to. Waar de wisten Luther's writings, were welcomed alike in city and in Halmnet. What Luther and his friends composed, others circulated. Luther zijn schrijvingen waren verwelkomd in de steden en de buitensteden. Wat Luther en zijn vrienden in elkaar zetten, brachten anderen in circulatie. He traveled through whole provinces, visiting hamlets and cottages, where they sold the books of Luther and his friends. Germany soon swarmed with these bold colporteurs. Nou, tremendo. En zij reisden naar provincies en buitensteden en ook in dorpen en ook in kroegen, waar ze de boeken verkochten van Luther en zijn vrienden. En spoedig werd Duitsland helemaal ondergelopen door colporteurs die niet bang waren om te zeggen wat ze moesten zeggen. Ja, zo Carabona, nan abende e writings of Luther. En je moet herinneren dat zij de geschreven van Luthers verkochten. Bijbel y escrito aan die Luther. De Bijbels en de geschriften van Luther werden verkocht. Kiko nos ting awe. E Bijbel y kiko nos ting. Wat hebben wij vandaag de dag? De Bijbel en wat nog? Escrito aan die hermana White. De geschriften van zuster White. Juist, tiene de visao, pero Luther avisa solo scriptura. En velen zullen tegen jou zeggen dat Luther heeft gezegd sola scriptura. Juist, que me han de visao de otra palabra nan get rid die escrito aan de hermana White. Met andere woorden zeggen ze van je moet de geschriften van Ellen White achter je laten. Ahora, verdad que Luther avisa solo scriptura. Het is waar dat Luther sprak van sola scriptura. Pero esta tiene su writings nan tambe. Maar hij had zijn geschriften ook daarnaast. Que a pesar que la enfatizar solo scriptura. Hoewel hij emphasis legde op sola scriptura. Esa que no aninga e hecho que su escrito nan meester acompanha e Bijbel. Heeft dat niet te min gedaan aan zijn geschriften die ook naast de Bijbel mee moesten gebracht worden. Mire, dus ave nos ting fundatie para arriba mi romano stima. Met andere woorden, vandaag de dag hebben wij een grote fundering, een grote basis waarop we kunnen staan, broers en zusters. Juist, marque con aqui, highlighted in mijn boekje. Oro en die sabon, zie? Deze dingen moet je ondermarkeren in jouw boek, zodat wanneer mensen tegen jou zeggen... Solo scriptura, hermana. Solo scriptura, brother. Sola scriptura, broeder en zuster. Sola scriptura. Wat we zijn aan zie, solo scriptura and the writings of Ellen White. En dan zeg je sola scriptura, maar ook met de geschriften van Sister White. En de naam is een plamatur caminda ding in mundo. En we moeten ze verdelen overal rond de wereld. Carabon is bezig que obra de reforma verdadero. En je moet niet vergeten dat we bezig zijn met het werk van de ware hervorming. Oké, nami diz 5 minutos mais. Geef me nog 5 minuutjes. Te la mi lezen door These writings were studied
with deep interest by rich and poor, the learned and the ignorant. Deze geschriften werden bestudeerd diep bestudeerd met diepe interesse door zelfs de rijken en de armen. En ook degenen die geleerd zijn en zelfs zij die ontwetend waren. Qua writings. Welke geschriften? Writings die Luther. De geschriften van Luther. Luther's writings. Staat daar in het rood. Juist. En toen nang award studia kukiko deep interest. En wat hebben ze gedaan? Ze hebben het met diepe interesse bestudeerd. Wat de tempo meneer Saki, hende hanya, een gran conflicto aki densumang. Met andere woorden, als iemand in deze tijd het grote conflict in zijn hand krijgt. Huntuku een King James version die Bijbel. Samen met de King James versie van de Bijbel. Staat de vertaling van de Bijbel. Juist, or een studie kan ik deep interest. Wanneer ze dan diepe interesse krijgen. Dios lo abriende na que su mente, no? Panampo mira e tempo que nós vivemos para tomar decisão. Dan gaat God deze mensen hun gedachten openmaken zodat ze kunnen zien in welke tijd we leven, zodat ze een beslissing kunnen nemen. Juist. At night, the teachers of the village school read them aloud to little groups gathered at the fireside. At night. Nou, hoe dat? In de nachten, dan lazen de leraren van de dorpen, van de scholen of in de dorpen, deze dingen hardop voor de groepjes die samen bijeenkwamen rondom de vuur. Yes, with every effort some soul will be convicted of the truth and receiving the word with gladness would in their turn tell the good news to others. Bonita. Met elke mogelijkheden dat men deed, namen deze zielen aan en werden overtuigd van de waarheid en namen het aan. En het woord aangenomen, deelden ze dat met anderen en vertelden zij over het goede nieuws aan hen. Kiko lo a pas si Luther lo a flakje den su fe, ora che tava de dilante di corte. Wat zou er gebeuren als Luther slap was geworden in zijn geloof als hij voor de raad staat, als hij daar voor de rechter stond? Dios a su llamada specifiek riba Luther. God had een specifieke beroep gedaan op Luther. Ave Dios a su llamada specifiek riba cada de nós. En vandaag doet God een beroep specifiek op elk een van ons. Si bohala atrás, foi boa llamada. Si bohala atrás. Als u zich zou terugtrekken van uw roeping. Hopi ele ku pora bina fe door die bo, eche kuba para verdad. Velen die door u tot geloof zouden komen, omdat u bent blijven staan voor de waarheid. Lo no bin. Zullen dus niet komen. Pero bo firmeza, ta ayuda hopi bina fe. Maar als je standvastig blijft, zullen velen tot het geloof helpen komen. Luther por imagina que miles de gente lo abseta é verdade, door de su escrito não. Luther kon niet weten dat vele duizenden mensen de waarheid zouden aanvaarden vanwege zijn geschriften. Você me pondre mes estudando capítulo, me pondre mes Senhor, Kiko ta e plan que botim pa com mi vida. Den obra. Terwijl ik deze boodschap bestudeerd van hoofdstuk 10, dan vraag ik mezelf af van God, welke plannen heeft hij met mijn leven wat betreft deze taak? En de Romanen de mira, verdad, die kon boekje na que começa bem. En nu kunnen we mijn broers en zusters begrijpen waarom deze boeken, waarom ik met het schrijven van deze boeken ben begonnen. Ainda tem mais. Nog steeds zijn er meer. Tem mais na caminho. Er zijn nog meer die onderweg zijn. Você de com, mas você aqui com inspirar-me para começar a escrever boekje aqui. Weet je wat mij inspireert om deze boeken te beginnen te schrijven? A laatste campagne que nós temos na Bom Notícia. De laatste campagne die we hadden gehouden bij Bom Notícia. Amigo e grupo AWN.
Ik samen met de groep AWN. Oké, kunt nos tour conocer tour is nan kuta den AWN. En we kennen allemaal de groep AWN, wie allemaal erin zaten. En door ons tingo travel, ora bij, ora bing Amsterdam, deze maand tour dia. En omdat we een uur onderweg waren, op en neer steeds een uur onderweg waren, dus 2 uur bezig waren om elke dag daar te zijn en terug naar huis te gaan. Comila morno stava dus hier. We deden het met heel veel liefde. Dus een stime obra. Omdat wij van het werk houden. Pero, het is onmogelijk waar Amsterdam meeste leeuw voor minder mida. Het is bijna onmogelijk, want zelfs Amsterdam is ver weg van waar ik ben. Como está zien we verdad aqui in Terulanda. Hoe gaan we dan deze waarheden door heel Nederland brengen? Anterior Dios inspirami como se skibi lo que bossa, lo que me inspirava com né, butanando ding riba papel. En zo heeft God mij geïnspireerd om wat ik al ken, wat hij mij mee geïnspireerd heeft, om dat op papier te zetten. Então caminha abo não pode chegar, outro não tá compre material aqui e apresentar na de cel of na inglês não. En waar jij niet kan komen, dan kunnen andere mensen deze waarheden kopen en dat brengen in de cellen of groepen waar zij zijn. Dus abo toen ende zo dat. Want u bent alleen maar 1 persoon. Ja, espere en materiaal aqui por plama tu caminha. Maar die materiaal kan verdeeld worden overal. Então esse é pas in tempo de Luther. En dat gebeurde in de tijd van Luther. Yes. Dus het sigue visse ding na mi koe parte na helso. Laat me alleen de deel in het geel pakken, maar het zegt. Het visa the fugitive will find somewhere a hospitable door open to them, and there abiding they will preach Christ, sometimes in the church or if denied that privilege in private houses or in open air. Zij die waren aan het vluchten, die vogelvrij waren, als ze ergens kwamen en ze gastvrij werden ontvangen, predikten ze in de Christus in de kerken. En als dat niet toegestaan werd, als ze de privilege niet hadden ontvangen, dan predikten ze zelfs in huizen of zelfs in het open lucht. En toen kita we de resultado. En wat was dan de resultaat? Laborers, soldiers, women, and even children were better acquainted with the Bible teachings, escucha bom, than were the priests and learned doctors. Tremendo. Het was. En wat was de resultaat daarvan? Dat waren zelfs werkers, soldaten, vrouwen en zelfs kinderen waren beter bekend met de leringen van de Bijbel dan de priesters en zij die zich geleerden noemden. Het is in mijn corre Jesus. Ore Jesus assim nan 2-3 perguntas in templo en dit kom una e kai chique que sali. Que palavra nanaki. Dit doet me herinneren toen Jezus hen in de tempel vragen waren aan het stellen en eigenlijk zelfs de antwoorden gaf. Dat zij hem vroegen, zichzelf afvroegen, waar komt deze vandaan? Oké, waka hoor, is het korabong. Dus emotionang, hermanen aqui, tradona que estava mas sabi que snang sinha. Met andere woorden moet je goed herinneren dat deze werkers, deze vrouwen, deze kinderen waren zelfs wijzer geworden dan zij die geleerd waren. Door die Bijbel y escrito aan die Lutero. Door de Bijbel en de geschriften van Luther. As the Romish clergy saw their congregation diminishing, they invoked the aid of the magistrate and by every means in their power and the word to bring back their hearers. Als de Romeinse clergy, de Romeinse dieners zagen dat hun congregatie steeds kleiner werd, hebben ze alles gedaan en hebben zelfs de magistraten gevraagd om alles te doen in hun macht om de mensen terug te brengen als hun hoorders.
Koido felo. It a sound like something going on today, brother. Het klinkt als iets dat er vandaag de dag ook gaande is. Het is vervelend, maar het is wel zo. Bringamento para miembro. Pero el miembro não que escuche verdade presente. Het is het vechten voor leden, maar de leden willen de tegenwoordige waarheid horen. Juist. Het is about the people had found in that new teaching that which supply the wants of their souls. Na que arranha verdade. Het zegt dat mensen hebben de waarheid gevonden die in deze nieuwleringen die hun zielen wilden hebben. Ze hebben de waarheid gevonden. Den iglesia na nominal não tá arranha verdade não aqui. Te zie de turecos. Omdat zij, dat is eigenlijk het hele gebeuren, dat zij in de nominale kerken deze waarheden niet vinden. Wat hebben de mensen gedaan? They turn away from those who had so long fed them with worthless hogs of superstitious rites and human tradition. Ja, ze hebben zich afgekeerd van deze mensen die hem met nutteloze dingen bezighielden met bovenwonderlijke rituelen en menselijke tradities. Die hen niet van nut waren. Broeders en zusters, jullie moeten je voorbereiden. Lo que pasa con Luther, também passa Cuba se bota fiel. Wat met Luther is gebeurd, zal ook met u gebeuren als u trouw blijft. Pero si bota fiel, lo voy ayuda hopi, bini na fe y es verdad. Maar als u trouw blijft aan de Heer, dan zult u velen tot de waarheid brengen. Yes, que mendi, ainda na começa sali fui de igreja na gunota sim é verdade presente, para join is na cosita apresentar a verdade presente. Je ziet dat de mensen weggaan uit de kerken die de tegenwoordige waarheid niet leren. Ze lopen weg daar van die kerken en gaan naar kerken waar wel de tegenwoordige waarheid wordt geleerd. Mi hermano estima, è che sto succedendo a pie della letra AWE. Mijn broers en zussen, geliefde broers en zussen, dit gebeurt tot op de woord voor woord. Ik heb met velen gesproken. En velen hebben mij exact ditzelfde vertaald. Na kansen die bedtime stories. David en Goliath. Dan keep Ze pressing truth. Ze zijn moe van bedtijdverhalen. David en Goliath. Ze willen tegenwoordige waarheid. In vain, both ecclesiastical and civil authority, ecclesiastical and civil authorities were invoked to crush the heresy. In vain, they resorted to imprisonment, torture, fire, and sword. Thousands of believers sealed their faith with their blood, and yet the work went on. Tremendo. Ondanks alles dat de kerkelijkheden en de civiele autoriteiten deden om dit stil te houden, alles was voor niks gedaan om hen op te sluiten, te martelen, op de brandvuur te zetten of zelfs te doden door het zwaard. Want duizenden gelovigen hebben hun geloof verzegeld met hun bloed. En het werk ging door. Juist, que me laga bini lo que tengo bien, laga consequência bien, laga golpe bien. Dus zo wakker para não ser essa que é de laatste wakker, aqui não tem Dit is de laatste om af te sluiten. Juist, ver we mire logo que me die PowerPoint stop, dus essa que de laatste cita. Dit is de laatste PowerPoint. Pergunta, de como nos nota experiencia en lo que Luther y es fiel aan experiencia. De vraag is, waarom maken wij hetzelfde niet mee wat Luther en die anderen hebben meegemaakt toen de tijd? It is only because of the spirit of compromise with sin, because the great truths of the Word of God are so indifferently regarded, because there is so little vital godliness in the church, that Christianity
is apparently so popular in the world, with the world, let there be a revival of faith and power of the early church, and the spirit of persecution will be revived, and the fires of persecution will be rekindled. Het is alleen vanwege de geest van compromis met zonde, vanwege de grote waarheden van de woord, dus van de Bijbel van God, dat het de mensen eigenlijk aan de kant leggen. Het is vanwege de kleine, vitale, goddelijke vorm van kerken en christelijkheid dat zo populair is in de wereld. Maar laat een opwekking van geloof en macht van de kerk, net als van de eerste kerk, opkomen. En de geest van persecutie zal ook weer opgewekt worden. En men zal weer met vuur en persecutie, de vuur van vervolging zal dan weer opstaan. Exact, dat is wat Dios te Dat is wat God is aan het bewaren. Je pregunta está, ¿no está clave? En de vraag is, zijn we er klaar voor? No tengo saber. Wij moeten ervoor bidden. Pues me espera mi romana we no chico capítulo 10 aquí. Dus ik hoop vanavond, mijn broers, dat deze hoofdstuk 10 lo sirve como un jump start. Ons gaat helpen een jumpstart te maken. Para nos prepara para nos fe, predica a verdad. Dat wij voor onze geloof kunnen blijven staan en de waarheid prediken zonder angst. Juist. Delen, evangelismo. Delen, evangeliseren. Juist, etcétera. Etcétera. Laten we ons rezar. Laten we bidden. Padre de amor, we noche danke, Señor, para el mensaje poderoso aquí en buki, Conflicto de los Siglos, capítulo 10, que nos acaba de estudiar. Señor, estaba de claro, duidelijk. Vamos ter passado, vamos ter presente. Vamos ter nossa aprovação também também será. Deus, Senhor, turcos, você mostrando-nos, dorco-nos, e pensei, ave, Senhor, ativar, ajuda-nos para nos pôr ativo. Caminhos de drumi, caminhos não predicar a mensagem, tu caminha-nos, não se nos bem suficiente, se nos não há suficiente tempo e energia, dengue obra aqui, Senhor. Pero tarde de amor por donar-nos para conhecer, ora que nós drumi, sendo que nós necessitamos adelantar espiritualmente. Pero, Senhor, um dia novo, uma oportunidade nova, que você brinda para nós, mas não avisa, vai pôr bendição e maldição, vida ou morte nos dilante. Pero ave maneira sua avisa, escolhe vida, nós que escolhe vida, nós que escolhe para ser vivo, inteiro caminho, Tata. Desejo Deus, essa que é nossa petição de oração, reviva-nos, reforma-nos, Senhor, e dá-nos um espírito de verdadeira piedade. Assim, em verdade, nos porta útil, de bom para ajudar, põe momento de vista já constante bem para terminar a obra. Danke a Deus, bendicionar o Romeo, também que traduzir cada romano que a subir, permitir que o vídeo aqui vai viral, para preparar o povo, Senhor, para predicar o Evangelho, mensagem de sangue e a reforma para a saúde, para a companhia. Todo caminho que nos por a oportunidade. Danke a Deus, nos agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amén. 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 Danke, tremendo.